dansen in de les, woon misschien een jaar of 6. Hij vertellen, schrijven, lezen, gooi je punten in de test. Vroeg de juf wat wilde werden, een moe geld mee in te keren. President, astronaut of verder, cowboy met geweren. Leeg, zuurige broeken, heken in de krant. En veel meer werd hij zeker, als mislukte muzikant. Nee, ik doe hem echt maar wat hier links strak is, dan geef ik mijn kans. Want als ik straks dans maar Rietje ben, kan vast een oven niet kapot. Heb ik de prinsenmuts toch graag en zin, het involveren in de grot. Met het allerschotste bekje aan vlieg ik de vaste oven door. Leef ik 3 dagen lang niet vloerbaan met de voetjes van de vloer. Tweede lagen bovenop, stijgt de joekster naar de kop. Zit ik zo met truieballen, joh, ik hoop dat het nu stopt. Zelfs die split in één gas lukt, ook al is dat net te druk. Of een ladder in de pen, die brengt mij nou even aan mijn stuk. De mensen zeggen, wat haalt deze in de kop? Een kellers als Marietje, hoe komen ze erop? Maar ben wie nergens vroeg de grote man, tot ik niet